ben een campagne begonnen voor Wil. Wil is mijn moeder. Mijn moeder heeft sinds een aantal maanden Alzheimer. En ik wilde daar graag aandacht voor vestigen, taboe eraf halen. En we zijn gestart met een campagne ikbenwil.nl. Doel is in ieder geval aandacht voor de ziekte Alzheimer. Het is volksziekte nummer 1. Maar ook lokale doelen, waaronder de Waadwente, Talmenhoes en Alzheimer Friesland, willen we geld voor ophalen de komende weken. De website is in de lucht geholpen, daar wordt dus de verhalen verteld. Iedere week in de kranten, maar ook op de website. Verhalen van ons, van mijn vader, van mijn dochter. Mijn moeder natuurlijk, ikzelf en zorgverleners. We krijgen natuurlijk nu al verhalen binnen van andere mensen die het meemaken. Je merkt echt dat het bijna in iedere familie wel iemand is die iemand kent die Alzheimer heeft. En die verhalen gaan we bundelen en die gaan we op de website en op de Facebookpagina plaatsen. Tevens is er een doneerknop op de website. Kun je doneren voor het geld voor die lokale doelen. Je kunt bij ons de fles inleveren, ook donatie met de Alzheimerknop. En via Facebook kun je doneren.